Ik vertel je door dit maar van dat jullie nou vandaag er naartoe zijn. Op radio maar nou die sprookstories, nou maken ze elkaar bang. Nou, toen kom maar nou in uit die markt man kant. Nou dus nou die man dat is nou markt. Nou dan loop die kant. Hij toe aan oude geschreven. Maar ik had hem nog niet gezien, ik weet niet of hij al gezien is, maar ik laat me vertellen. Dat in wat of is ook wel geweest. Dan anders op oude die achter die oude met zijn veekraal gaat. En dat hij aan, dat is ook ieder zijn maart. Ook nog een melk en als je om zijn pad terug. Ook kan hem niet verstaan hier. Wordt net zwaar op zijn weg en uitzet. Hij kan niet wegkomen, uitgezet door die andere dagochtend. Daarvan moest hij ook net omdraaien en weer terug gaan. Toen zei hij dus, dat is die markt. Nou, dat jaar, toen ik nog in school gegaan en toen het ons andere kant bij die andere kant bij die tuin, daar was ook een vierpost geweest. Hij had ons nog al die daar ook melk gehad. Ga je nou na school, ga je naar haar oor. Toen je misschien een werkje of te weten. Wacht je me nou, laat die bakken oor kraal toe komen, naar werken. En daar aantrekken om elkaar. Maar nou maar. Maar nou heb ik ook altijd gezorgd dat die mensen moeten vinnig klaar opwerken. Ik kan niet donkerman hier oor of die donkerman is laat ik later hier oor komen. En dan kom haar oor die bergen kom. Hoe draf ik vinnig. Maar haar iemand op die pad is als een koeker. Laat hem nou zeggen, dus daar spreekt die maar. En daar aantrekken is ook. Ik moet zo naar die boot komen toe, staan bij haar al klaar. Hier recht hier zit daar. En dan maak je haast terug, nee, maar die haast. Ik heb er maar dat kan niet. Die haast, net zoals dat club op, dan kun je die vier van elkaar langs haast. Nee, die haast. Toen piek het niet, nee. Als ik er maar van kan. Dan gooi je weer die haast, maar gooi je oma maak die paadjes, dat split die paadjes. Toen die haast net geloof zit niet, in die langs. En ik is daarvoor, dus ik heb zo'n chat daarvoor. Ga vliegen. Ik heb hem niet weer gekregen. Of ik heb hem niet weer daarna naar het weer haast gekregen.